Beste kijkers, van harte welkom bij Scheldemondig, ons wekelijkse praatprogramma op RTV Scheldemond. Vandaag een bijzondere gast, burgemeester Marga Vermu van de gemeente Sluis. Van harte welkom, fijn dat u er bent. Ja, dank u wel. Hoe was uw dag? Nou, het was een hele afwisselende dag met een aantal interne overleggen binnen het gemeentehuis. Maar ook een overleg met de collega's van Hulst en Terneuzen. Samen met de politie en het Openbaar Ministerie. Eén keer in de ongeveer 4 maanden hebben wij zo'n overleg. Waarbij we allerlei onderwerpen doorspreken. Bijvoorbeeld de eindejaars bijeenkomsten, vuurwerk, dat soort dingen. Dus openbare orde en veiligheid, openbare een van orde, uw veiligheid. portefeuilles. Ja, zeker. En ik heb vandaag ook een bezoekje gebracht aan de supermarkt. Aan de bedrijfsleider waar gisteren een overval heeft plaatsgevonden. Dus ook daar mijn oor te luisteren gelegd en de mensen ook een hart onder de riem gestoken. Ja. Ik las in een krant dat ze niet bang waren. Dat heb ik ook gehoord, ja. Maar goed, ik heb uitgebreid gesproken. Nee, dat is heel vreselijk om mee te maken. Maar ik vind dat iedereen daar goed gehandeld heeft. En gelukkig zijn er geen persoonlijke ongevallen plaatsgevonden. Dus ja, dat had ook zomaar kunnen gebeuren. Ja. Hè? Ja. Voordat we verder praten over uw burgemeesterschap. U bent 6 jaar burgemeester en u blijft nog 6 jaar. U heeft het kennelijk goed gedaan. Wilde ik vragen wat u wilt vertellen over uw leven voor en naast dat burgemeesterschap. Nou, voordat ik burgemeester was in Sluis, was ik ook al burgemeester in een andere gemeente, in de gemeente Kranendonk in Zuidoost-Brabant. Dus daar ben ik iets van ruim 5 jaar burgemeester geweest. En daarvoor ben ik wethouder, heel lang wethouder geweest in de gemeente Borselen. Dus een uitstapje naar het Brabantse. Nou, dat was heel erg leuk. Het was echt een warm welkom ook en een mooi gebied. Maar ja, Zeeland lonkte en toen kwam de vacature van Sluis. En zo ben ik toch weer teruggegaan naar Zeeland als geboren en getogen Zeeuwse. Ik ben geboren en getogen boven de Westerschelde in de omgeving van Goes. En ik heb rechten gestudeerd in Leiden. Allerlei banen gehad bij de overheid, maar ook in het bedrijfsleven. Ja, eigenlijk van alles nog wat gedaan. Ja, en naast het huidige burgemeesterschap, hoe ziet uw leven eruit? Of heeft u daar geen tijd meer voor? Beperkt. Ja, ik heb beperkte tijd. Familie vind ik ook wel belangrijk, dus zoveel mogelijk als dat kan. Bijvoorbeeld op een verjaardag van een broer, of ik heb 1 broer en 1 zus, om daar aanwezig te zijn. Lukt niet altijd, maar vaak wel. Wij hebben 3 kinderen. Ik woon met mijn man samen in IJsendijken. We hebben 3 kinderen, dus verjaardagen van kinderen probeer ik ook zoveel mogelijk bij te zijn. Maar ja, de agenda van de burgemeester is best druk. Dus ik vind familie heel belangrijk. En daarnaast hou ik ook heel erg van een rondje op de fiets, de racefiets. Samen met mijn man, die is ook lid. Wij zijn samen lid van de fietsclub in IJsendijken. En dat doen we heel graag op zondagochtend een rondje met de club mee. En daarna, als er tijd is, nog even een drankje in het café. Ja. En de nieuwtjes uitwisselen, leuke gesprekjes voeren. Dat is sportief, inspannend, maar het geeft ook ontspanning. Hè? Ja, en dan kan u ook uzelf zijn. Ja, als burgemeester ook wel waarschijnlijk. Dat probeer ik in ieder geval zoveel mogelijk om jezelf te zijn. Maar je bent wel altijd burgemeester. Hè? Als je in je eigen gemeente bent, ben je altijd wel burgemeester. Je hebt een functie, een taak, een rol. Ja, maar op de fiets is dat toch weer net iets anders. Ja, hè? Ik begrijp het. Ja. Hoe bent u eigenlijk burgemeester geworden? Op 6 oktober 2017 bent u geïnstalleerd, ruim 6 jaar geleden. Ja, dat lijkt heel kort geleden, moet ik eerlijk zeggen. Maar het is toch alweer 6 jaar terug. Snel gegaan. Dat is heel snel gegaan, ja, vind ik wel. Dat is net of dat in een flits voorbij schiet. Ik vind het ook altijd heel mooi om foto's nog eens terug te kijken van de afgelopen 6 jaar. En dan denk je, daar was ik en dat hebben we gedaan. En dat alsof moment... je op de fiets voorbij schiet. Ja, klopt. Ja, inderdaad, dat is een mooi vergelijk met het fietsen. Er was ook een warm welkom in Breskens. De bedoeling was om met de veerboot van Vlissingen naar Breskens over te gaan. En dan zou er in Breskens een delegatie staan vanuit de gemeenteraad en het college om mij te ontvangen. Ik wist dat overigens niet. Dat was voor mij geheim gehouden. Het was een grote verrassing. Ik wist wel van op een bepaald tijdstip zou ik worden opgehaald.
door het college van mijn vorige gemeente. En die zouden mij dan overzetten met de veerboot. Maar in Brabant zijn mensen niet altijd op tijd. Het Brabants kwartiertje is daar wat ingeburgerd. Dus wij waren te laat voor de veerboot. De griffier van de gemeente Sluis heeft goede connecties met de KNRM. Dus die heeft de KNRM-boot gebeld. De Koninklijke Nederlandse Reddingsvaartmaatschappij, zeg ik het goed? Ja, we hebben 2 KNRM-stations in de gemeente Sluis. Eentje in Breskens en eentje in Katzand. En van beide mag ik voorzitter zijn. Dat is heel gebruikelijk bij andere KNRM-stations ook. Dat de burgemeester daar voorzitter van is. En waar zitten die stations dan? Eigenlijk langs de kust. Hè. Ze zitten allemaal langs de kust. Want het is de bedoeling om juist mensen te redden op zee. Oké. Ja, dus bijvoorbeeld een zeiljacht met problemen met het zeil of met de motor of iets dergelijks. Allerlei zaken kunnen zich voordoen. En dat is een echte vrijwilligersorganisatie. Ik denk wellicht ook interessant om eens een keer hun uit te nodigen voor uw programma. Goed idee. Die boot die kwam gelukkig vrij snel. Dus ik ben met de boot van de KNRM vanuit Vlissingen naar Breskens overgezet. En daar stond dus best een groot gezelschap te wachten. Allemaal met fietsen. Want ze hadden al gehoord dat hun nieuwe burgemeester van fietsen houdt. Dus ze hadden gedacht, we nemen het risico dat het mooi weer is. En dat was gelukkig ook redelijk weer. Er was wel een behoorlijk windje. En toen zijn we op de fiets met het hele gezelschap langs het fietspad langs de kust naar Sluis gefietst. Mooi. Ja, dat was schitterend. Het was een mooie ontvangst, heel hartelijk. En het voelde heel warm en welkom. Ja. Hartstikke fijn. Vrouwen zijn meer en meer aan de macht. Een goede zaak, denk ik. Persoonlijk is mijn mening. In Hulst heeft u ook een collega, mevrouw Ilona, ik kan even niet op haar achternaam komen. Ilona Jensen, ja. Juist. Ja. 2 van de 3 burgemeesters in Zeeuws-Vlaanderen, een leuke vrouw in beide gemeentes. Hoe vindt u dat? Ik vind het heel goed dat er diversiteit mogelijk is. En je ziet in de landen steeds meer vrouwen inderdaad die ook ambitie hebben om burgemeester te worden. Lijsttrekker van een van de landelijke grote partijen bijvoorbeeld. Ja, je ziet veel meer vrouwen op politieke posities, maar ook in bestuurlijk Nederland. En ik denk dat dat heel goed is, want waarom zouden vrouwen dat niet kunnen en alleen mannen bijvoorbeeld, hè? Zoals dat in vroegere tijden vaak het geval was. Een grapje van een collega van mij, die ging een gastles verzorgen op een basisschool. En daar was na afloop van die gastles, had een van de leerlingen gevraagd van, goh, mevrouw, kunnen jongens ook burgemeester worden? Kijk eens. Ja, dus dat is net... Daar gaat het de goede kant op. Ja, dat is een heel ander perspectief. Ja. Dus dat is ook wel eens leuk om te horen. Maar ik denk dat het heel belangrijk is, een goede mix van mannen, vrouwen. Diversiteit is heel belangrijk, denk ik. Helemaal eens. En hoe kijkt u aan tegen macht? Macht, daar heb ik niet zo heel veel mee, moet ik eerlijk zeggen. Hoe doet u het? Ja, veel mensen denken vaak dat je als burgemeester dat je dan alle besluiten zou kunnen nemen. Maar dat is absoluut niet zo. Nee. De baas in de gemeente is niet de burgemeester, maar dat is onze gemeenteraad. Hè, de 19 raadsleden die we hebben. Ja. Die worden ook gekozen elke 4 jaar. Klopt. En dat is de baas van de gemeente. Ja. Ja. Maar als ik op scholen kom, denken veel kinderen toch nog vaak, de burgemeester, dat is de baas. Hè? Ja. Ja, een beetje wel natuurlijk, want u heeft wel wettelijke portefeuilles waar u toch wel de baas over bent. Ja, openbare orde en veiligheid, hè, dat is een wettelijke portefeuille van elke burgemeester in het land. Daar ben je dan de portefeuillehouder van, maar ook dat doe je nooit alleen. Hè. Dat doe je ook in samenspraak met je collega's, met de organisatie, met politie, met allerlei andere organisaties. Ja, hè? Duidelijk. Ja. En dan de herbenoeming. Ik zei al, u heeft het kennelijk goed gedaan, want de gemeenteraad heeft, als die erover gaat, dat dacht ik, besloten dat u nog 6 jaar verder mag. Ja, klopt. Daar ben ik heel blij mee, hè, met dat vertrouwen wat ze in me hebben. Dank u wel. Mooi om weer voor 6 jaar verder te kunnen. Ik heb ook zelf aangegeven dat ik dat heel graag wil. Mm-hmm. Daar begint het natuurlijk mee, hè. Wat wil je zelf? En mooi om dat vertrouwen ook te krijgen van de raadsleden, zeker. Ja, hartstikke goed. Hoe is het om burgemeester te zijn?
Het is geen saai vak, kan ik vertellen. Elke dag is anders en ook je agenda. Je denkt, oh, vandaag zo ziet mijn agenda eruit, maar dat kan soms heel anders zijn. Door crisis of... Ja, of door onverwachte gebeurtenissen of verzoeken die toch heel veel spoed hebben. En dat vind ik ook juist wel het mooie hoor. Dat er soms onverwachte dingen ook doorheen komen. Het is... Never a dull moment, zat ik te denken. Ja, is Engels. Nee. Nooit een saai moment. Nee, nooit een saai moment. Heel afwisselend. Ik denk dat veel mensen geen idee hebben wat je als burgemeester precies doet. Nou, een voorbeeld is dat een van de raadsleden die vroeg dat ook laatst. Van, die is nog vrij nieuw als raadslid binnengekomen. Ja. Van, wat doet de burgemeester eigenlijk altijd? Ik zei, nou, anders loop je eens een keer een dag met me mee. Dus we hebben een keer een datum afgesproken. En hij is inderdaad een keer een dag meegelopen. En dan gaan toch weer wel de ogen open van, oh ja, dat doet de burgemeester ook allemaal. Hè? Ja, leuk. Ja, het is in ieder geval heel veel schakelen. Want het zijn vaak hele diverse onderwerpen waar je mee te maken hebt. Dus je bent met iets bezig en je moet overstappen naar even met iets anders bezig. Ja, bijvoorbeeld je hebt een overleg van een uur over een bepaald onderwerp. En het volgende uur gaat het over een heel ander onderwerp. Ja. Dus dat is het schakelen. Nou, met heel veel verschillende mensen heb je van doen uit de samenleving. Dus dat vind ik ook zeer mooi onderdeel van het vak. Je mag er zijn op mooie momenten, op feestelijke momenten. Ik denk dat de meeste mensen dat beeld ook wel een beetje hebben van een burgemeester. Jubileum bijvoorbeeld. Ja, dat is heel zichtbaar. Maar je bent er ook... lintjes, toch? Ja, ook lintjes, koninklijke onderscheidingen, een opening. Dat zijn de mooie momenten, de feestelijke momenten. Je bent er ook op droevige momenten. Die zijn er ook. Bijvoorbeeld bij een grote brand. Als er een keer een brand is ergens met bijvoorbeeld slachtoffers. Nou, je bent er ook als er ergens iets ernstigs is gebeurd. Wat dan ook. Dan ben je er ook. Mensen hebben daar wat aan. Vaak wel, ja. Vaak een luisterend oor, even een arm om een schouder. Of de belangstelling die je hebt namens de gemeente of namens de bepaalde kern. De burgemeester is er. Ja, je probeert dan in ieder geval er te zijn voor de mensen die getroffen zijn. Ja. En ja, dat is minder zichtbaar natuurlijk. Een domme vraag van mij. Op het moment dat u dan bij zulke gelegenheden aanwezig bent, draagt u dan het ambtsketen? Of is dat alleen voor officiële gelegenheden? Dat is alleen bij officiële gelegenheden. Oké, sorry voor de domme vraag. Nee, dat is geen domme vraag. Dat is een goede vraag. Want ik denk dat misschien veel kijkers die vraag ook wel hebben van hoe gaat dat dan? Hè? Zou kunnen. Ja. Dan is het geen domme vraag. Er is een kinderraad en er zijn 2 kinderburgemeesters, een kundeburgemeester en een local kundeburgemeester. Hoe is dat? Ja, daar ben ik heel erg trots op. Ik ben trots op het feit dat we alweer ruim 2 jaar... dit is de 3e kinderburgemeester die we hebben. We hebben 11 kinderraadsleden, want elke school mag 1 kind uit groep 8 voordragen. Dat bepalen zij onderling wie dat is. Dus voorafgaand aan zo'n voordracht is er ook vaak een bestuurder of een raadslid die een gastles verzorgt voor de school. En uit hun midden, dus uit hun 11, bepalen ze zelf wie de kinderburgemeester wordt en wie de local kinderburgemeester is. Ja. En dat is ontzettend leuk om te zien hoe die kinderen genieten. Ja. Maar ook hoe de We hebben ze hier gehad. Hè? We hebben een reportage gemaakt over hun installatie. De laatste installatie dan, niet zo lang geleden. En we hebben de vorige en de huidige kinderburgemeester hier in Scheldemondig aan tafel gehad. Ja. En dat was ook een leuk en mooi gesprek. Ik heb het gezien. Ja, dank u wel. Dat deden ze hartstikke goed. Ja. We gaan eens even terugkijken op de afgelopen 6 jaar. Welke gebeurtenissen in het bijzonder staan u bij? Nou, in ieder geval heel bijzonder vind ik elke keer toch weer de installatie van de kinderraad. Hè? Dat is natuurlijk heel mooi dat plaatsvindt. Waar ik ook bijvoorbeeld trots op ben is de opvang van de vluchtelingen in onze gemeente. De opvang van de Oekraïners, hoe we dat met elkaar georganiseerd hebben. Vertel, hoe is dat georganiseerd? Dat doen wij als gemeente. Dus we gaan toch op zoek naar panden, locaties, tijdelijke locaties, dachten we in eerste instantie. Want bij aanvang dachten we, nou, dit is misschien voor een paar maanden en dan kunnen de mensen weer veilig terug naar hun eigen land.
in Oekraïne. De oorlog duurt lang. Ja, die duurt veel langer dan En verwacht. we vrezen voor die andere oorlog, dat die ook lang gaat duren. Ja, dat is niet te hopen, hè, want dat is natuurlijk vreselijk wat die mensen allemaal overkomt. Ja. Maar we hebben in Oostburg een opvang, in Schoondijken hebben we een opvang, in Bereskens, ja, op verschillende plekken in onze gemeente. En dat loopt, vind ik, goed. Er zijn heel veel vrijwilligers bij betrokken. En dan hebben we het over vluchtelingen in brede zin en in het bijzonder over vluchtelingen uit Oekraïne. Ja, we hebben vluchtelingen uit Oekraïne, maar we hebben ook een crisisnoodopvang. Hoewel die nu per 1 december gesloten is. We hadden daar in eerste instantie ook voor een maand of 3, 4 een crisisnoodopvang in Aardenburg. In een voormalige gymzaal. En dat hebben we een aantal keren verlengd. En de laatste keer dat we dat verlengd hebben, gezegd van nou uiterlijk 15 december vinden wij nu dat het gesloten moet worden met de winter voor de deur. Want de installaties in dat pand lieten ook verre te wensen over. Ja, de kwaliteit van die huisvesting ook. Dus wij vonden het ook niet goed dat dat heel lang nog zou voortduren. Dus we hebben gezegd van nou tot die datum kunnen ze nog blijven. En anders zullen ze toch elders in overleg met het COA zijn ze nu naar een andere locatie verplaatst. Oekraïners komen we overal tegen. In supermarkten, aan het werk, huishoudelijke hulp bij ouderen. Ze zijn aan het werk, maar ik heb gelezen dat volgens de Nederlandse wet ze maar 24 weken per jaar mogen werken. Maar de Hoge Raad heeft daar een stokje voor gestoken en heeft gezegd van dat is in strijd met de grondwet. Ja, ik heb daar ook iets van gelezen. Het fijne ken ik er nog niet precies van. Maar ik vind het wel heel goed dat vluchtelingen mogen werken. Ja. Want dat is denk ik, ja, mensen hebben, ieder mens heeft talenten, zeg ik altijd maar. Hebben, ja. En als je alleen maar heel de dag moet zitten wachten, dat lijkt me verschrikkelijk. Ja. Dus ja, en ik denk dat het goed is voor een dagbesteding, voor je dagritme. En dat het ook voldoening heeft als je een bepaalde inzet pleegt voor het gebied waarin je verblijft. Ja. Ja, en het maakt ook een goede indruk. U heeft al wat genoemd waar u trots op bent, maar misschien zijn er nog meer zaken waar u trots op mag zijn. Nou, als ik de afgelopen 6 jaar terugkijk, we hebben in die 6 jaar 2 nieuwe MFC's gerealiseerd. Sorry? Dat zijn multifunctionele centra. Eentje in Schoondijken en ook... Voor bedrijven? Nee, dat is voor een dorpshuisfunctie gecombineerd met onderwijs. Dus in Schoondijken is dat gerealiseerd en in Aardenburg. Dus dat is een combinatie van kinderopvang soms ook, of onderwijs, peuteropvang en een dorpshuisfunctie. Ja. Allerlei functies bij elkaar waar het dorp elkaar kan ontmoeten. Ja. En dat vind ik ook, daar ben dus ik ook wel... Dus dan kunnen sommige ruimtes voor meerdere functies gebruikt worden en sommige ruimtes zijn dan specifiek voor een bepaalde functie. Ja, precies. Hartstikke mooi. Zeker. Maar ik vraag het gewoon nog een keer. Misschien zijn er nog meer dingen waar u trots op bent. Nou, bijvoorbeeld in de coronatijd heb ik ook meegemaakt natuurlijk in die 6 jaar. Ja. Een hele vervelende periode voor veel... Ja, dat lijkt heel lang geleden, maar het is nog niet zo heel lang geleden. Toch niet. Maar gelukkig kunnen we die periode achter ons laten. Vooral voor veel ondernemers natuurlijk heel moeilijk, moeizaam. Met heel veel vragen, wat kan wel, wat kan niet. En in die periode ben ik gestart met het maken van wandelingen. Wandelingen met inwoners die dat wilden. En dat heeft hele mooie gesprekken opgeleverd. Ja. Niet iedereen zal daar tevreden zijn, want er kwamen allerlei verzoeken voorbij. Nou, sommige dingen kunnen wel, andere dingen kunnen niet. Niet alles kan. Maar wel goed om... het heeft mij in ieder geval veel gebracht en veel mensen leren kennen, daardoor ook. Ja. Dus dat vond ik ook wel heel erg mooi. Nou, volgens mij heeft u nog wel iets waar u trots op bent, maar als u er genoeg heeft genoemd, gaan we naar de volgende vraag. Ik laat het aan u. Wat mij betreft gaan we naar de volgende vraag. U heeft een paar mooie dingen opgenoemd in ieder geval. Uitdagingen, zijn die er bijvoorbeeld op het gebied van openbare orde en veiligheid of wat betreft de bussen, wat actueel is, daar zijn wat problemen. Maar die moeten ook rijden in de gemeente Sluis. Ja, er is onlangs een rapport uitgekomen en dat heet Elke regio telt. Dat is een landelijk rapport. Daar zijn 5 regio's in beeld gebracht, 5 regio's uit ons land.
Zeeuw-Vlaanderen is één van die 5 regio's. Als voorbeeld? Als voorbeeldregio. En dat rapport stelt eigenlijk aan de kaak dat veel gebieden die dun bevolkt zijn, want de gemeente Sluis is natuurlijk een groot grondgebied, heel Zeeuw-Vlaanderen, vrij groot grondgebied met relatief weinig inwoners. Ja. En ze hebben in dat onderzoek, die 3 adviesorganen, het zijn landelijke adviesorganen, hebben dat onderzoek gedaan, van elke regio telt. Die hebben gezegd, eigenlijk is de conclusie dat door de manier waarop financiering plaatsvindt, dat gebieden die dun bevolkt zijn, daar eigenlijk altijd wat nadeliger uitkomen dan gebieden die dichtbevolkt zijn. Bijvoorbeeld als het gaat om openbaar vervoer of als het gaat om onderwijs, of heel veel dingen hangen vast aan het aantal mensen wat er gebruik van maakt. Of het aantal mensen wat woont in een bepaald gebied. Ja. Die 3 adviesorganen hebben dat aan de kaak gesteld. En het ministerie van Binnenlandse Zaken heeft in ieder geval gezegd, ja, wij herkennen dat wel. We willen graag met jullie in gesprek om te kijken hoe we dat zouden kunnen veranderen. Dus dat zal vast nog heel veel tijd in beslag nemen. En binnen Zeeuw-Vlaanderen staat op de agenda. En binnen Zeeuw-Vlaanderen met Hulst en Terneuzen trekken wij ook samen op om samen dat gesprek aan te gaan met het ministerie om te kijken van hoe zou je dat kunnen veranderen? Zou het dan ook bij de kabinetsformatie, die natuurlijk nog moeizaam op gang komt, aan de orde kunnen komen? Dat hoop ik wel. Of is dat te vroeg? Wat ik heb gezien is dat in heel veel verkiezingsprogramma's van de politieke partijen, dat daar het woord regio sowieso in een aantal verkiezingsprogramma's terugkomt. Dus ik hoop dat aandacht voor de regio, want daar gaat het om, dat ook met de nieuwe kabinetsformatie toch zeker op de agenda staat. Ja, andere uitdagingen of is dit wel de belangrijkste? Dit is natuurlijk een hele belangrijke. Ja. En verder hoop ik dat we heel goed contact houden met onze inwoners. Dat is ook een uitdaging. Hoe hou je op alle dossiers die lopen het goede contact met onze inwoners? Daar ben ik ook wel trots op dat onze medewerkers van de gemeente dag in dag uit klaarstaan om dat het goede te doen. En ik weet van onze gemeenteraad dat dat ook heel belangrijk wordt geacht. De burgerparticipatie of het horen of het luisteren naar mensen. En het luisteren wil niet altijd zeggen dat je doet wat men wil, maar wel dat je je kan er dan rekening mee houden. Je kan er ook op ingaan. Zeker, en dat je ook een afgewogen besluit neemt. Dat is heel belangrijk voor een gemeenteraad. Ja. Welke kansen zijn er de komende periode? Ik denk dat we heel veel kansen hebben als het gaat om de mooie gemeente waarin we wonen. De vele ruimte die we hebben. De saamhorigheid die er ook is. Ja. Wat mij opvalt is dat heel veel mensen hier elkaar kennen op een of andere manier. Ja. Nou, dat biedt ook kansen. De ondernemersgeest van de ondernemers in onze gemeente. Die willen echt wel verder en ondernemen. Het lastige daarbij is dat we natuurlijk in een dun bevolkt gebied zitten. Dus je mogelijkheden zijn soms wat beperkter dan dat je misschien zou willen. Nou, daar moeten we weer meer Belgen trekken. Ja, of anderszins mensen die hier willen wonen en willen werken. Dat zie je ook wel steeds meer. Dat is ook wel, denk ik, mede het effect van de coronaperiode. Veel mensen hebben ons gebied wel leren kennen. Ook Nederlanders vanuit stedelijk gebied. En die zeggen van, ik vind dit gebied wel heel fijn om hier te wonen. Ja. De prijzen van de huizenprijzen zijn gemiddeld genomen iets minder hoog dan in de Randstad. Ik ga 1 of 2 dagen in de week pendel ik naar mijn werk. En verder kan ik digitaal van huis uit werken. Dat digitale werken, dat hebben we ook echt wel ontdekt in die periode. Dat is een kans voor de regio. Dat is zeker een kans voor de regio. En de tunnel. Hij schijnt nu toch wel tolvrij te worden, een jaartje later nog. Ja, biedt dat kansen? We moeten nog 1 jaartje betalen voor de tunnel. En ik ben heel blij dat de tunnel eraf gaat. Ik vind het ook niet meer dan logisch. Het is ook helemaal niet eerlijk dat 1 klein deel van ons land moet betalen voor gebruik van de tunnel. En hoeveel tunnels, iemand zei het ook nog in de media, hoeveel tunnels kom je wel niet tegen elders in de Randstad. En daar moet je niet voor betalen. Ja. Dus ik ben daar heel blij mee. En ik denk dat dat ook, toch ook voor veel mensen die het nu misschien als een belemmering ervaren, zeggen, nou, die belemmering is weg. Dat biedt misschien ook mogelijkheden voor mensen die hier willen wonen of willen werken. Ja,
Voor Als je bedrijven. elke dag op en neer moet, dan praat je over honderden euro's als je het optelt. Ja, zeker. Ja, in Dat een maand. is toch Ja. een fors bedrag. Ik heb nog 2 vragen. De eerste van de 2 is, wat gaan we anders doen de komende periode? Wat gaan we anders doen? Nou, ik denk dat we niet zo heel veel anders gaan doen. Dat kan. Nee, want ik denk dat er al heel veel goed gaat, hè, zoals het nu loopt. Ja. En iedereen heeft natuurlijk altijd goede voornemens. Hè? Zeker zo op het eind van een jaar heb je goede voornemens. Dus ik hoop wel dat mensen ook, als ze iets horen, dat ze ook hoor en wederhoor toepassen. Ik probeer dat zelf ook altijd te doen. Heel belangrijk. Dat vind ik heel belangrijk. Hoor en wederhoor. En niet iets klakkeloos aannemen. Er is ook een uitdrukking in het Engels, ik zal hem in het Nederlands vertalen, niets over ons zonder ons. Ja, precies. Dat is een hele mooie Dat is een hele uitdrukking. goede en een hele belangrijke, maar die wordt vaak vergeten hoor. Ja. Op allerlei, in allerlei sectoren. Mijn laatste vraag. Wat zijn uw goede voornemens voor volgend jaar of uw hele tweede termijn? Ja, mijn goede voornemens. Ik ben eigenlijk nooit zo heel erg van de goede voornemens. Oh. Maar nee. Sommige mensen hebben dat altijd. Geen woorden maar daden. Ja, precies. Wat ik wel heb... ik heb nogal eens de neiging om overal heen te willen gaan en alles tegelijk te willen doen. Zo van, dan kan ik die afspraak, daar kan er nog net tussen en die. En dan, voordat je het weet, is de dag voorbij. En je hebt toch tussendoor soms ook tijd voor enige, even rust, even reflectie. Even kijken, doe ik de goede dingen goed? Maar dat zit ook in mijn karakter, omdat ik overal altijd bij wil zijn. En dan komt er een uitnodiging voor op zaterdag en op zondag ook nog heen. Want, en dan doe ik dat ook. Dus ik moet misschien eens leren om wat meer even na te denken van... is dit echt belangrijk of niet? Maar dat is misschien ook onderdeel van het ambt van burgemeester zijn. Dat je heel vaak op alle uitnodigingen in wil gaan en overal wil zijn. Nou, ik zal u eerlijk zeggen dat ik het prachtig vind dat in Zeeuws-Vlaanderen, als er gevraagd wordt hoe gaat het, is het antwoord, als het goed gaat, op het gemakje. Op het gemakje? Oh, ja, okay. toch? Ja, nou, dat is bij mij niet, kan ik vertellen. Nee. Daar bent u burgemeester voor. Ja, en het zit misschien ook niet in het karakter om op het gemakje te doen. Nee. Ja, dat zou zomaar kunnen. En toch heeft het hier naar uw zin. Zeker weten. Hartstikke fijn. Heel goed. We gaan op naar de volgende 6 jaar. Bedankt voor het gesprek. We gaan naar de kijker. We gaan danken voor de aandacht. Ik hoop dat u het een leuk gesprek vond met burgemeester Marga Vermu van de gemeente Sluis. Volgende week zit hier een collega met een andere gast. Ik hoop dat u dan weer kijkt. Tot dan.